2 jaren zijn eigenlijk vooral veel basiskennis. Hier ga ik met de basistechnieken omgaan en zo. En op alle vlakken, dus op gewone basischemie, op fysica. En vanaf eigenlijk het derde jaar is eigenlijk vooral veel specialisatie. Dus je ziet eigenlijk veel biochemische technieken. Daar zijn eigenlijk labo's veel belangrijker. Vanaf het eerste jaar zitten eigenlijk zowel de chemisten, de biochemisten als de studenten van procestechnologie eigenlijk allemaal samen. Dus daarmee dat er eigenlijk ook een beetje algemene vakken ook zijn. Maar vanaf het tweede jaar zijn er eigenlijk meer specifieke vakken. Zoals ook labo's, bijvoorbeeld enzymologie of biochemie of microbiologie. Eigenlijk overal waar dat wij stage lopen, kunnen wij eigenlijk later beginnen werken. Zoals ik ga bijvoorbeeld de genetische mutatie doen van plantencellen. Maar wij kunnen ook in andere onderzoekscentra terechtkomen van bedrijven of van universiteiten of zo.